Vandaag in de kliniek. Dokter Charlotte behandelt een pijnlijke acute darmaandoening. Dat was echt niet meer te doen. Hij ging soms 20 keer op een dag naar het toilet. We weten eigenlijk niet wat die ziekte veroorzaakt. Ik begon te zweten. Ik dacht, ik ga nu flauw vallen. En dokter Erik krijgt te maken met een niet-alledaagse wonde. Dat is echt wel fel ontstoken. Hè? Maar dat is nog maar het begin. Zoveel zeer aan mijn arm. Maar ik kan het niet zeggen, hè, want anders ga ik weer veel langer moeten blijven. En dat wil ik niet, want ik wil naar huis gaan. In het slechtste geval zullen we dan moeten amputeren.